Iliout is de hele maand lijn en nu praten over de grote brand op de kelder sneun en nacht. De brand bredt sneun aan de eind van de middag uit en trof uiteindelijk 4 winkels aan de kelders, de Minima-stritten en de Poststritten. De brandwacht had ik van de morgen oordeel na de eerste melding nog weer aan het Nijblussen West. Een pad van de Lijouter binnenstad is nog heel tijd afzetten, maar dat gebied wordt heel tijd lietser. Bewenners en ondernemers zullen de komende tijd zo vol mogelijk bijstingen worden door de gemeente. Stenden Hege Squallenhout begint takom wieken een betinkingsbijeenkomst voor Itzhard Otte, die het sneun omkwam is bij de brand in Ljouwert. De 24-jarige jongeman studeerde aan Stenden. Omdat het nou vakantie is de bijeenkomst pas na wieken. Er wordt weer staakt in de grutmetaal in Friesland. Nog heel tijd is er geen CAO voor deze sector. Al weken water er wel een akkoord sletten in de lietsmetaal, maar in de grutmetaal wordt er zelfs praat over huddere acties. Joet is het actiecentrum vestigen in Amicitia in Snits. Morgen zullen de partijen weer met elkaar praten. De mokselviskers maaien van 20 geen mokselsiet opviskje. Dat had de organisatie van mokselviskers in Ierseke besletten. Er is op dit stuit amper mokselsie in de Waadzee omdat het opfretten of voortstreemd is. Dat docht blikken uit onderzoek. Dit zal likwijls geen gevolgen hebben voor de mokselopbrengst. Het komt hier. Van een beetje begint het terrein. De temperatuur leidt om de 16 graden heen. De wind is matig en vrij krachtig en komt uit het zuiden. Jong wordt het weer wat droog en het wordt dan zo'n 13 graden. Morgen een mooie dag met zoetzinnen en simmerske temperaturen van 29 graden. De wind is matig en komt uit het zuiden, zuidesten.